Robin, 3-0 Thailand. Die omloopbal die liep wel goed vandaag. Ja, ja, het begint steeds beter te lopen. Afstemming werkt goed. Ik denk dat we nu eigenlijk op alle posities gewoon aanvallend dat het goed liep. En dan is het ook fijn tegen een Thailand wat toch wat kleiner is. Dat lekker inkomen. Dan geef je al aan, ze zijn een heel stuk kleiner. Wat voor ander spel moet jij dan spelen als middenblokkeerder? Thailand staat er onbekend. Dat ze, het is een soort van goochel volleybal. James ook al, het is een flying circus. Dus het is echt, we moeten in het midden wachten en maar kijken wat je op je af komt lopen. En dat is soms, dat is echt lastig. Want je hebt gewoon al zo'n reactie die je al wil maken en dan gaat er net nog een balletje overheen. En nee, dat is de truc van hoe beheers je jezelf om net niet te springen en gewoon om af te wachten. En wat dat betreft, als je het door hebt, is het redelijk simpel omdat je ook niet hoopt hoe te springen. Het is gewoon proberen de ballen aan te raken en ja. In de eerste set werden jullie inderdaad een paar keer verrast door die aanval van hen. Zo'n staffel, een paarse loper die eventjes binnendoor komt rennen. Hoe sturen jullie elkaar daarin? Ja, terwijl het gebeurt, gewoon maar schreeuwen naar elkaar. Ze komt naar binnen of ze gaan naar buiten, gaat daarin. En dan nog van sommige ballen zijn gewoon mooi gespeeld. En ja, daar hebben we dan ook vrede mee. Ik denk dat het belangrijkste wat wij kunnen doen is ook communiceren met elkaar. Zodat je in ieder geval elkaar daar een beetje kunt helpen. Want, dat je weet wie er op je af komt lopen. Nu hebben jullie deze wedstrijd dan gewoon met 3-0 gewonnen. Is dat ook verrassend voor jullie? Of eigenlijk gewoon het simpele gevolg? Nou, verrassend. Ik bedoel, 3-0 is super. We hebben al eerder tegen Thailand gespeeld. Het was volgens mij ook al 3-0. Vorige jaren. Maar het is nu natuurlijk wel weer even anders. Andere groep, andere coach die er staat. Dus op het moment is alles een beetje afwachten en ik had er wel goed vertrouwen in en dan, ja, winst is winst en super dat het met 3-0 is. Ja. In Montreux was het nog 3-1, hadden jullie een hele andere ploeg, Thailand ook wel op een paar punten, maar in ieder geval nu weer de tweede winst in de Grand Prix binnen. Ja, ja. Nog één laatste vraag, vandaag is de Schalkwijkse Tour ook weer begonnen. Ja. Jij als... Als oud deelnemster natuurlijk. Heb je daar ook nog wat mee? Heb je ook misschien een paar woorden voor de deelnemers daar zo? Wat ik ermee heb, ik vind nog steeds. Ik denk dat het een van de beste jeugdervaringen is. En ik vraag me aan iedereen hier in het team. En die zullen je vertellen dat ik er constant over praat. En dat is mijn eerste ervaring met sport en tot het gaatje gaan. En ik weet nog dat ik na de rit gewoon bijna moest overgeven en hyperventileren omdat ik gewoon zo alles eruit had getrapt. Echt zo gaaf. Heel veel succes aan alle rennetjes. Fiets je benen er vanaf, ik weet niet of ik dat kan zeggen. Maar, en dan hebben we ook heel veel plezier met alle dingen daarbuiten. Want we gaan, een mollenjacht, of noem je dat? De vossenjacht, ja. Wie is de mol? Vossenjacht, naar het zwembad, allemaal spelletjes na die rit ook doen. Dus heel veel plezier, geniet ervan. En wees er trots op dat het alleen in Schalkwijk gebeurt.